vogel, hè? Hij moet commando's leren. Ja, maar ze maakt vogelengeluidjes. Nou, we communiceren anders met elkaar. Wortel, wortel. Ja, zo'n wortel, zo'n worm hangen. Ja, Dat heel hard lopen. dat zou ik wel doen als ik een koets zou hebben. Dan wordt er van hier links, rechts. Kan je met mij ook doen, zo pak je lukjes eruit. Op de rug zitten, ga dan. Ja, ja, ja. Of ik eet gewoon weer een paardenkoekje. Baan. Ik zweer het. Ze maakt ook echt naar stroom. Meisjes pakken er niks van. Zijn we klaar? Oh.